Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor openbaar bestuur. En daarom is aangeschoven de burgemeester van Sluis, Marga Vermu. Marga, van harte welkom. Ja, dankjewel Jan. Heel fijn om hier te zijn en om het verhaal te doen wat ik allemaal mee bezig hou de afgelopen weken en daar. Hè? En een jaar zelfs, hè? Een jaar, we gaan zelfs een jaar terug. We kijken nog verder terug. Nou, zeker. fijn dat je gekomen bent. En laten we het eerst maar eens eventjes hebben over de verkiezingen. Ja. De Staten-Generaal. Tweede Kamerverkiezingen, 17 maart dit jaar. Dus dat is al vrij snel, 17 maart. En dat gaat op een heel andere manier dan andere jaren. Er komen meer mogelijkheden voor onze inwoners om te gaan stemmen. Normaal gesproken is het alleen op de woensdag, de hele dag stembureau open. Dat is nog steeds zo op woensdag. 15 maart is dat dan niet? Ja, op woensdag is het 17 maart dan. 17 maart, sorry. Ja. Maar het is nu ook 2 dagen voorafgaand aan die 17e, dus 15 en 16 maart, zijn er extra stembureaus ook open. Okay. Dus dat betekent in verband met de coronamaatregelen dat mensen ook een ander moment kunnen gaan stemmen. En die 2 dagen voorafgaand, dus op maandag en dinsdag, dan zijn er 3 stembureaus open. Dat is in Sluis, in Oostburg en in Breskens. En welke locaties? In Sluis is dat in het MFC De Keuren. Hier in Oostburg is volgens mij een van de kerken wijken we nu uit. Want een aantal stembureaus zullen ook een andere locatie zijn dan andere jaren. Ja. En dat heeft er ook mee te maken dat we uitgeweken zijn voor een deel naar locaties waar meer ruimte is. Waar een in- en een uitgang is. En ook locaties waar we nu naar uitwijken in verband met dat verzorgingshuizen waar we normaal gesproken een locatie hebben, die hebben heel terecht gezegd, zorgzaam, dit jaar verlenen we daar geen medewerking aan. En dat is ook heel terecht natuurlijk dat ze dat gezegd hebben. Dus dat noopt ons om uit te kijken naar andere locaties. Bijvoorbeeld in IJsdijken zal de kerk worden gebruikt als stemlocatie. Dus mijn advies aan onze inwoners die mogen gaan stemmen is ook, kijk even goed op uw uitnodigingskaart. Ja. Want daar staat het goede plek en het adres op. Dus mensen kunnen meer dagen gaan stemmen. Ja. En daarnaast mag iemand, naast normaal gesproken, mag je 2 volmachten meenemen. En dat is nu 3. Hè? Oh. Dus je mag ook meer volmachten meenemen om te gaan stemmen. En er komt nog een mogelijkheid om per brief te stemmen. Dat is bedoeld voor de 70-plussers onder ons. Die krijgen een uitnodiging om dat te mogen doen. Hoeft niet, maar mag. En dat betekent dat je per brief kunt stemmen en dus je stembiljet waar je je stem op hebt uitgebracht op de post kunt doen. Maar je kunt hem ook inleveren in ons KCC hier in Oostburg in het gemeentehuis. En ook in de stembussen? Dat mag ook volgens mij, ja. Dus er komen meer mogelijkheden om op een andere manier dan anders te gaan stemmen. En dat natuurlijk allemaal in het kader van de veiligheid. Oké. En waar kunnen ze nu al de lijsten vinden? Wanneer zijn die bekend? Die worden in de loop van de komende weken bekend. Dat is landelijk geregeld en daar komt natuurlijk nog volop informatie over. Sowieso komt er nog heel veel informatie over wat ik nu vertel. Dus via de media, want het is natuurlijk landelijk zijn die maatregelen genomen. Dus elke gemeente zal dezelfde rekening moeten houden met goede maatregelen. Ja. Nou, dat waren de verkiezingen, de informatie. Maar vorig jaar januari, in 2020, voor corona, hebt u natuurlijk schitterende bezigheden gehad. Vertel. Ja, dat klopt. Ja, in januari mocht ik een bezoek brengen aan mevrouw Sturm, die 100 jaar werd. En dat is altijd heel mooi om namens alle inwoners, want ik vertegenwoordig dan alle inwoners, om een 100-jarige te mogen feliciteren. Was ook erg gezellig. Het huis was vol. Veel familie. Dochters, zoon, kleindochter. Dat is heel gezellig. Je hoort dan ook heel veel over het verleden natuurlijk, wat mensen hebben meegemaakt. Leuke dingen, minder leuke dingen. Je hoort soms familierelaties. Heel mooi om dat te mogen doen. Ja, u hebt ook een heel mooi boekje liggen. Ja, Misschien het eventjes aan de camera kunt laten zien. Ja, dit boekje kreeg ik mee toen ik vertrok bij mevrouw Sturm, toen ik haar gefeliciteerd had.
Waarbij een beetje levensloop van mevrouw Sturm met korte verhaaltjes is genoteerd. En dan krijg je toch een beetje een beeld van de geschiedenis natuurlijk van mevrouw Sturm, maar ook van de geschiedenis van haar omgeving. Ja. En dat is erg interessant. Ja. Ja. Nou, ik heb hier ook een boek, misschien dat u het ook eventjes kunt laten zien aan de camera. Ja. Dat is van haar man, die dus gestorven is, maar dat is Achiel Sturm, van paarden naar paardenkrachten. En er staat dus een heel familiegebeuren in van zijn vader, van hemzelf en van zijn zoon. Ja. Schitterend. En over de oorlog en de watersnood en noem maar op. Oké? Ja, nou, dat is misschien een heel mooi iets om iemand cadeau te doen. Maar daar schieten we gelijk een jaar verder. Ja. Want ze is dit jaar, 2021, 101 jaar geworden. Klopt. En daar is een mooie foto van. Ja, daar is zeker een hele mooie foto van. Ja, in verband met de coronamaatregelen kan ik mensen op dit moment niet bezoeken. Nee. We doen wel veel bellen, beeldbellen soms ook. In het begin in maart en april heb ik mensen ook wel aan de deur bezocht of voor het raam. Dus dan zoek je naar alternatieven om mensen toch te kunnen feliciteren. Dus ja, elke keer is het weer een stukje maatwerk om te kijken wat gaan we doen. Ook in overleg met de familie natuurlijk, van wat is mogelijk. Ja. Maar ze is goed gezond en dat is heel fijn goed om te horen. Ja. Dus ik hoop volgend jaar januari haar weer te kunnen bezoeken als ze 102 wordt. Ja. Ja. Nou, er zijn natuurlijk een mandje met streekproducten, heeft de gemeente Sluis daar laten brengen. En ik heb ook een bloemstuk gebracht, want het is ook een familierelatie van mij, via een van mijn zussen. Ja. Kijk, hier heb je dan Carmen met mooie keten om. Dat was dan vorig jaar. Ja, Carmen was ook op bezoek bij mevrouw Sturm. Haar overoma is dat dan, denk ik. Ja. Ja. En dat was een hele enthousiaste jonge dame. En die had belangstelling voor de ambtsketen. Ja. Als ik op bezoek ga, draag ik altijd de ambtsketen. En ik zeg, nou, misschien wil je hem wel even omdoen. Dus dat wilde ze graag. Ze was er ook best trots op. Ja. Dus nou, wie weet dat ze ooit ook burgemeester wordt. Ja, dat weet je nooit. Nee, dat zou kunnen. Nou, we hebben hier de ambtsketen liggen. Maar daar komt, op het eind van de aflevering gaan we er even mee verder. Ja. Maar er zijn natuurlijk meer gedenkwaardige momenten geweest. En laten we die eventjes de revue passeren. Kijk, dit is een andere mevrouw. Ja, dat is mevrouw Ulte. Mevrouw Ulte werd vorige zomer 103. Dat is dus in 2020, ja? Ja, in 2020. En die heb ik ook mogen feliciteren. En dat was echt een hele mooie, warme zomerse dag. Dus we hebben heerlijk in de tuin gezeten. En mevrouw Ulte, haar kinderen met de partners waren ook aanwezig. En toen dacht ik nog van, goh, als je nou 103 wordt... en je kunt nog op deze manier een verjaardag vieren... met kinderen, met de aanhang erbij... Ja, dat is toch heel mooi om te doen. Hè? Ja. Helaas is mevrouw Ulte inmiddels overleden. Maar dan denk ik altijd, als ik ooit stel dat ik 103 mag worden... dan hoop ik dat mijn kinderen dat op deze manier ook vieren. Oké. Ja. Nou, er zijn er meer gedenkwaardige momenten. Misschien kunt u dat nog even wat toelichten? Ja, dit was in Breskens, de herdenking van het bombardement in Breskens. En dit was ook in verband met de coronamaatregelen in een hele sobere vorm... Dus weinig mensen, heel beperkt aantal mensen aanwezig. Wel een kranslegging, bloemlegging, korte toespraak. En dat was natuurlijk vorig jaar, het hele jaar door... met alle herdenkingen die we hebben gehad, een hele sobere variant. Ja. Maar desalniettemin wel met respect voor de geschiedenis... en wat er heeft plaatsgevonden in onze gemeente. Ja. Hier hebben we nog... slachtoffers van de oorlog? Ja, dit was in Ede geweest, eigenlijk ook weer op dezelfde manier in november. Ook heel beperkt aantal mensen aanwezig, maar toch ook met een korte toespraak, met de last post. Heel mooi dat toch op die manier kon. Dit is in Oostburg voor het gemeentehuis, bij het monument, het comité 4 en 5 mei. En wat ook, vond ik, heel mooi bedacht is ook door verschillende comité's, is om in november alle klokken tegelijkertijd te laten luiden. En daar hebben heel veel kerkgebouwen en nou ook het gemeentehuis aan meegedaan. En dat geeft natuurlijk ook extra indrukwekkend moment om even stil te staan bij oorlog en de verschrikkingen die hebben plaatsgevonden. De slachtoffers die het ook heeft gekost. Maar ook dat we daar ook een leerles uit trekken. Ja.
Ja, dit is in Sluis, bij het monument naast het Belfort. Ook bij de novemberherdenking. En ook hier zie je duidelijk weer de 1,5 meter afstand. Het beperkte publiek. Meneer Leenhouts die een korte toespraak heeft gehouden. En ook hier weer de kranslegging. Ja, dit zijn natuurlijk dingen, die foto's die moeten we echt bewaren. Want ik hoop dat het ook de laatste keer is geweest dat we het op die manier moesten doen. En dat we het de volgende keer weer met heel veel publiek kunnen doen. Ja, dit is dan weer een leuk moment. Ja, dit is de jaarlijkse lintjesregen. Hoe ging die dit jaar? De dag voor Koningsdag. En dat was eigenlijk helemaal georganiseerd dat we dat via de telefoon zouden doen. Maar de avond voordat dat zou plaatsvinden, toen kreeg ik ineens het idee van maar waarom gaan we niet met de bloemen bij de mensen aan de deur het nieuws verkondigen dat ze een koninklijke onderscheiding krijgen. Dus zo, dan kon je toch even in de ogen kijken. De verrassing zien van de mensen die... Ja, je komt niet zomaar voor een koninklijke onderscheiding in aanmerking. Nee. Dat zijn mensen die heel veel jaren lang vrijwilligerswerk hebben gedaan. Echt belangeloos. En dat is heel mooi om die mensen te zien, om ze te spreken. En ook hun passie voor het vrijwilligerswerk te zien. Ja. Dit is dan bij de officiële overhandiging van het lintje. Op een heel andere manier dan anders. Normaal, waar is dit? Dit is in het Ledeltheater, op het podium. We hebben alle mensen daar uitgenodigd op een gegeven moment om echt het lintje te overhandigen. Normaal speld je dat op, maar nu moest vaak een familielid of de partner die het lintje dan opspelde. En werden alle officiële zaken ook overhandigd. Dat is toch een memorabel moment. Zeker, hè? En een mooie foto natuurlijk om dat later weer terug te zien. Ja, en stuk voor stuk mensen die... en hoeveel koninklijke onderscheidingen zijn er nou verleend? Ik tel er hier 7. Ik weet niet helemaal, maar volgens mij waren het er meer. Ja, waren er meer. En je hebt er ook in de loop van het jaar, heb je er soms nog. Dus je hebt voor Koningsdag, daar ben je aan de deur geweest. Ja. En hier ook nog een... Tussendoor heb je ook mensen die een koninklijke onderscheiding ontvangen. Ja. Nou, dat is mooi opgelost dan, hè? Want het is toch corona, maar het is toch de mogelijkheid om het zo te doen. Ja. Het is wel zo, bij een koninklijke onderscheiding ben je altijd afhankelijk van degene die iemand voordraagt. Want het lijkt misschien zo of de gemeente dat allemaal doet. Wij toetsen natuurlijk wel. In overleg met het kapittel, zoals dat zo mooi heet. Maar je bent afhankelijk van de vereniging of de club of een buurman of een buurvrouw die zegt... Goh, die persoon die draag ik voor. En daar komt best wel wat bij kijken. Dus, daar komt heel veel bij kijken. Je krijgt het niet zomaar. Dus des te mooier is het dat je zoveel mensen in het zonnetje mag zetten. Ja, mooi is dat, hè? Ja. En dat is het leuke natuurlijk ook van het burgemeesterschap. Zeker. Hoeveel burgemeesters zijn er eigenlijk in Nederland? De kleine 400, dat worden er steeds minder. Ja, ik heb gelezen per 1 januari 352. Ja, het worden er steeds minder. Ja. Want er zijn natuurlijk gemeentes die samengevoegd worden. Die herendelen, per 1 januari zijn er weer een aantal afgevallen, dus steeds minder. Ja, het wordt wat dat betreft een overzichtelijke groep mensen. We komen van boven de 400 terug naar 352. Ja. Zeg, ik heb een mooie foto heb ik gevonden. Het is namelijk Ozo. Ja, dat is... Ozo, hoezo? Nou, vertel, want dat is natuurlijk links. Dat bent u, maar wie zien we nog meer? Misschien even beginnen rechts, helemaal voor mij althans rechts, Johannes de Bad, gedeputeerde. Dan hebben we Twan van Zeeland? Ja, Twan Poppelaars, dat is de dijkgraaf van Zeeland, van het waterschap. Scheldestromen? Ja, dan hebben we Ger van der Velde, burgemeester van Tolen geweest. Onlangs heeft ze afscheid genomen eind vorig jaar. Ja, is met pensioen gegaan. En dan hebben we Bas van der Tillaar, burgemeester van Vlissingen. Dan Han Polman, de commissaris van de Koning. En de gedeputeerde Harry van der Maas, ook gedeputeerde Zeeland. En ik als burgemeester van Sluis. Ja, en wat doen jullie dan? Want, wij proberen de samenwerking tussen de Zeeuwse overheden, en daar staat OZO ook voor, dat is de overleg Zeeuwse overheden, om de samenwerking tussen de Zeeuwse overheden, dus dat is provincie, waterschap, gemeente, om dat te bevorderen. En dat komt een beetje voor. Jaren geleden waren er nog alles tegenstrijdigheden tussen de verschillende overheden. Dus verschil van mening of verschil van inzicht over allerlei zaken tussen de Zeeuwse overheden.
Dat werd af en toe door deze en gene betiteld als de Zeeuwse ziekte. Nou, toen is er een onderzoek geweest en iemand die zich daarover heeft gebogen. En die heeft uiteindelijk wat aanbevelingen gedaan. En een van de aanbevelingen was van probeer toch veel nauwer samen te werken. Want we staan allemaal voor hetzelfde belang, voor diezelfde inwoner. En dat is het overleg Zeeuwse overheden. En hoe dikwijls komen we daar bij elkaar? Wij komen iets van 1 keer in de 6 weken ongeveer of 8 weken komen wij bij elkaar. Dat is op dit moment natuurlijk allemaal digitaal. Nou, dan bepalen we een beetje de agenda die we willen bespreken in de verschillende bredere overleggen waar wethouders in vertegenwoordigd zijn, waar dagelijks bestuursleden van het waterschap in zitten en de andere gedeputeerden. En dan gaan we veel meer onderwerpen samen van begin af aan bespreken met elkaar. Zodat we ook van elkaar weten wat er speelt bij een ander. En dat we ook meer begrip krijgen voor soms standpunten van de ander. En dat we ook naar buiten toe, dus naar bijvoorbeeld de Rijksoverheid, samen optrekken in lobbydossiers. Als wij willen dat er ergens een lobby start, dan gebeurt dat ook vanuit het OZO. Ja. De commissaris van de Koning is hier voorzitter van. Je hebt de Vereniging van Nederlandse Gemeentes. En je hebt ook nog de Vereniging van de Zeeuwse Gemeentes. Ja. Hoe zit dat? Klopt. Je hebt de Vereniging Nederlandse Gemeenten, dat is landelijk. Het bureau zit in Den Haag. Alle gemeenten in heel Nederland zijn daar lid van. En dat is eigenlijk, zou je kunnen zeggen, onze belangengroepering. Zoals werknemersvereniging heb je ook. En dit is eigenlijk de vereniging voor onze als gemeente. Ja. Dus die behartigen onze belangen in Den Haag en overal. En elke provincie heeft een eigen provinciale afdeling. Dus zo heeft Zeeland de Vereniging Zeeuwse Gemeenten. En ik mag daar voorzitter van zijn. Ja, dus dat gaat puur over wat gemeenten samen belangrijk vinden om in Den Haag ook voor het voetlicht te brengen. Maar bijvoorbeeld die OZO heeft dan toch wel voordelen gehad toen corona kwam. Daar waren jullie toch al een... Ja, daar hadden we vooral ook weer de veiligheidsregio natuurlijk voor. Dat is ook een samenwerking. Maar je merkt op het moment dat je elkaar op andere terreinen ook vaak ontmoet in de samenwerking, dat je ook als het een keer lastig wordt of moeilijk wordt, dat je elkaar ook wat eerder opzoekt. Dus dat heeft echt wel zijn voordeel. Ja, want Jan Lonink, dat is dan de voorzitter van Veiligheidsregio Zeeland. Ja. Maar die heeft heel vaak overleg natuurlijk op een maandagavond als wij voornamelijk opnames doen. Ja, Jan Lonink gaat elke maandagavond naar Utrecht, naar het Veiligheidsberaad. Daar komen alle voorzitters van de 25 veiligheidsregio's in Nederland komen daar samen. Specifiek over de coronamaatregelen. En voorafgaand aan het overleg in het Veiligheidsberaad zit ik als vanuit voorzitter van de Zeeuwse gemeenten in een digitaal overleg. Waar we ook praten over verschillende maatregelen van corona, maar ook over wat doet dat bijvoorbeeld met de jeugd, hoe zit het met de verkiezingen, wat voor maatregelen zijn daar. Dus dat zijn vaak ook weer voor een deel zit er overlap in, maar voor een deel zijn het ook andere onderwerpen. Oké, helemaal duidelijk hè? Ja, het is goed gestructureerd opgezet allemaal. Ja, zeker. Ja, ik ben daar ook wel heel erg tevreden mee. En het voordeel van nu is ook met die digitale overleggen dat je niet met reistijd zit. Dus het is wat makkelijker om het vanuit Zeeland ook goed te volgen. Ja. Nou, dan hebben we hier een mooie foto met Amsketen. En nu komen we natuurlijk op de uitleg over de Amsketen. Ja, dat is toch wel eens leuk, denk ik. Soms geef ik ook een gastles op een school. Ja? En dan vraag ik ook altijd aan de kinderen van, dit is de Amsketen. Aan elke Amsketen zit ik noem het dan een medaille aan de onderkant. En die medaille die bestaat uit 2 verschillende... Misschien iets hoger houden voor de camera, ja. Zou wel een beetje, deze kant ziet er heel anders uit dan deze kant. Ja. En dan vraag ik altijd, wat betekent dit? Nou, dit is het logo van de gemeente Sluis, het wapen van de gemeente Sluis. En dit is het Rijkswapen. En dan vraag ik ook wel eens, waarom zitten er die 2 verschillen in? Ja. En wanneer draag ik deze kant en wanneer draag ik deze kant? Ja. Weinig mensen weten dat, maar deze kant, het Rijkswapen, die draag ik alleen als ik uit naam van het Rijk iets doe. Dus bijvoorbeeld een koninklijke onderscheiding? Ja, precies, een koninklijke onderscheiding. Dan draag ik deze kant voor. En bij een normale raadsvergadering of een bezoek aan een 16-jaar huwelijk of een 100-jarige, dan draag ik deze. Dus dan draag ik echt het wapen van de gemeente Sluis. Ja. En dat is wel heel mooi, want het geeft echt de verbinding aan
ja, die er is tussen de kernen in onze gemeente. En hoe zwaar is je nou ongeveer? Mag ik hem eens eventjes vasthouden? Ja, pak het maar even vast. Ja. Ja, dat doe ik in de klas dan ook wel eens. Ja. Dan geef ik hem vaak even door aan de leerlingen. Ja. En dan kunnen ze deze is dan omdat hij niet verschuift, dan dit kettingje, begrijp ik, hè? Ja, dat is eigenlijk bedoeld om in je nek zo, dat hij niet alle kanten opvliegt. Nou, geweldig dat ik hem nog eens een keer heb vast hebben mogen houden, toch? Ja, hij is niet echt heel zwaar, Ja. maar je voelt het natuurlijk wel. Ja. Hè? Ja. Nou, vroeger in de middeleeuwen noemden ze dat een breuk. En dan konden ze hem dus niet alleen opvouwen, maar ook dat ze dan iets eraf konden knippen of iets erbij konden doen. Hè? Ah, oké. Zo werkte Ja, dat. ja. Ja. Geweldig. Zijn er nog onderwerpen die we nog willen behandelen? Ik denk dat we het al heel veel besproken hebben. Ja. En ik hoop dat het voor iedereen heel duidelijk was. Hè? Ja, Dit is misschien natuurlijk, nog dit is natuurlijk maar een heel klein onderdeeltje allemaal zo van de dagelijkse werkzaamheden. Ja. Hè? Ja. Ja, nou misschien nog een advies voor de kiezers, voordat we het afsluiten. Nou, ga in ieder geval stemmen. Ga stemmen. Iedereen volop natuurlijk. Er valt wat te kiezen volgens mij, want er komen heel veel nieuwe partijen bij. Ja. Dus verdiep u goed in waar welke partij voor staat. En kijk goed op welke partij u wil gaan stemmen. En ga vooral stemmen, want het is heel veilig. We hebben dat goed ingericht. Ja. En als u twijfelt over uw gezondheid en u bent toch een beetje bang om naar het stembureau te gaan, dan is er een andere mogelijkheid, briefstemmen of via een machtiging dat u die aan iemand meegeeft. Helemaal goed. Nou, dankjewel voor uw komst. En heel veel succes met de koninklijke onderscheidingen, de jubilea, maar natuurlijk ook de maatregelen voor corona. Ja, dankjewel Jan. Ja, Oké. en tot de volgende keer weer. Ja, tot de volgende keer. Hè. Ja. Ga ik nu de kijkers bedanken. Oké. Nou, beste kijkers, u hebt het gehoord en gezien. Er is weer heel veel gebeurd in de gemeente Sluis. En ik dank jullie voor het kijken en tot de volgende keer.